Natuur en biodiversiteit staan onder druk. Steden met hun diverse microklimaten zijn juist geschikt om biodiversiteit te ondersteunen. Toch worden steden nog niet ingericht om echt bij te dragen aan biodiversiteitherstel. Gelukkig is er om onze steden klimaatbestendig te maken steeds meer aandacht voor het groen inrichten van de stad. Maar vanuit het oogpunt van de natuur is groen niet hetzelfde als biodivers groen. Groene steden creëren meer kansen voor biodiversiteit. Maar hoe richten we het groen zo in dat in combinatie met klimaatadaptatie ook de natuurlijke variatie maximaal ondersteund wordt? Dat doet de gemeente Arnhem met functionele ecosystemen. Waar natuur en stad niet alleen naast elkaar bestaan, maar samenwerken. Om een stad klimaatbestendig en natuurinclusief te maken, is het essentieel om meer aandacht te besteden aan de manier waarop we groene ruimte ontwerpen, aanleggen en onderhouden. In een versteende stad wordt het te warm in de zomer en kan regenwater de grond niet in. Groene ruimtes werken als een spons en hebben een verkoelend effect, maar niet alle groen is voor biodiversiteit even aantrekkelijk. Door de strak onderhouden groene elementen te vervangen door plantensoorten die van nature in het gebied thuishoren, creëren we een rijke en in hoogte gevarieerde mix van beplanting. Waar nodig kiezen we soorten die beter bestand zijn tegen droogte, met diepere wortelstelsels bijvoorbeeld. In deze gevarieerde groene plekken vinden dieren de ruimte om te leven en voedsel te vinden. We laten bladeren en takken liggen, zodat deze natuurlijk kunnen vergaan. Zo leggen we koolstof vast en ontstaat er een levendig netwerk van bodemleven. Regenwater kan in dit ecosysteem goed opgenomen en vastgehouden worden. Het is zelfs mogelijk de groeiplaats zo in te richten dat er extra regenwater voor droge perioden wordt opgeslagen. Dit alles vormt een functioneel ecosysteem waarin planten en dieren komen en gaan, precies zoals de natuur het bedoeld heeft. Zo maken we onze steden mooier, levendiger en natuurlijker. Klaar om de uitdagingen van morgen aan te gaan. We kunnen niet van al het groen in de stad een functioneel ecosysteem maken. Je hebt verkeer, je hebt andere historische onderdelen die je ook moet respecteren. Dus het is een afweging wat je waar gaat doen. Door middel van kleine ingrepen, maar ook grote ingrepen, biodiversiteit stimuleren, een groenere stad maken, maar ook hittestress, klimaatadaptatie. Het zijn echt belangrijke dingen die in zowel nu als in de toekomstige tijd spelen. Functionele ecosystemen ontstaan door bepaalde gebieden te laten staan. Ze geven de natuur meer de ruimte, een vrije kans om te groeien. Daar waar we nu gewend zijn om te schoffelen, maaien, knippen of scheren, dan moeten we juist meer de vrije hand geven aan de natuur. Hoe diverser het groen, hoeveel meer voordelen het oplevert eigenlijk voor de natuur, voor de biodiversiteit, voor het welzijn van de mensen, maar ook voor klimaatadaptatie in de stedelijke omgeving. En het ziet er misschien iets anders uit, maar het levert wel heel veel voordelen op en het is ook nog veel meer.